Deelsommen. Bij deelsommen is het belangrijk dat het volgende schema goed aan wordt gehouden. Je kan op verschillende manieren tot de uitkomst komen, maar we laten er nu één zien waarbij je met zo weinig mogelijk stappen aan het juiste antwoord komt. Maar het kan dus zijn dat je zelf andere getallen pakt, maar wel de juiste uitkomst krijgt. En daar gaat het natuurlijk om. We gaan uitrekenen vandaag hoeveel kratten er nodig zijn om 1260 flessen te vervoeren. In ieder kratje passen 20 limonadeflessen. We beginnen met bovenaan het grootste getal te plaatsen. En daarnaast het getal waar we het grote getal door willen delen. Het grootste getal en we willen het delen door 20. Nu gaan we dadelijk in stappen rekenen. Het is makkelijk om direct een groot getal te zoeken in de buurt van de 1260. Daarom maak ik eerst een kladblaadje. Een aantal sommen, zodat ik straks sneller kan zien welke getallen ik eraf kan halen. Dat heb ik hier in het wolkje gedaan. Ik ga eerst kijken welk getal het dichtst bij de 1260 komt. Nou, in het schema zie ik al snel dat dat de 1000 is. Daar ga ik dus mee starten. Omdat 20 50 keer in 1000 past, schrijf ik de 50 achter de 1000. Ik ga nu de tussenuitkomst uitrekenen. Dat wordt een erafsom. We zetten de streep, het min, teken, 0 eraf 0 is 0, 6 eraf 0 is 6. 2 eraf 0 is 2 en 1 eraf 1 is 0. Dan houd ik over 260. Nu ga ik weer kijken welk getal ik keer 20 kan doen om in de buurt van de 260 te komen. Ik kijk eerst weer in het wolkje. Als ik 10 keer 20 pak, kom ik uit op 200. Nou. Dat is simpel. Dat lijkt mij ook groot genoeg. Ik ga de erafsom 260 eraf 20 maken. Dat is simpel. 0 eraf 0 is 0. 6 eraf 0 is 6. 2 eraf 2, dat kan niet. Dat is 0. Dus er blijft over 60. De laatste stappen. Hoe vaak past 20 in de 60. Makkelijk. 3 keer. Dus ik schrijf nu 60 op en de 3 erachter. En er blijft over 0. Dat betekent dat de som is opgelost en dat ik in het grote vak de getallen daarboven moet optellen. En ik heb de uitkomst. 1260 gedeeld door 20 is dus 63.